Oh nee, maar die dingen ook officieel om. Wat, De gordels? Dit is gewoon een auto. Ja, dus Dit is toch een 44 kilometer? Er zit ik gordel in. en dan mag nog wel verder. Ja? Ja, Lieve deut. ja, dat is wel officieel, ja. Denk Hij is wel een ribbenwees? Je weet wel. Oh. ja. Ja, ja. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Daar gaat hij. Doei. Ik ging het ik al aan. Nee. Wij rennen naar de vaderhoort en daar zit iets in zijn auto. Ik ben even naar de bel daar. De bel doet het. Oh, die doet het net? Nee, Ja, hij doet het alweer ook. Ja, ja. Nou, de bel is gone. Goeiemiddag. Is dit er eentje geweest, hoor? Alsjeblieft. Ja, klopt. Jo ben een laatst niet geweest, of net? Ja, dat klopt. Ja. Een mooie leeftijd hellen, hè? Ja. 64 of net? 64. Ja. En nou? En nou? Nou, we doen het rustig om nou, hè? We kennen nou een beetje geliefd, dacht ik. Ja, ja. Moet ze maar op tijd maar gebeuren, hè? Nou ja, en daarom steen ik je dus. Ik ga jou de bosje blonken, alsjeblieft. Nou, dankjewel. Prachtig mooi. Nou, ik denk altijd van een van mijn been. van een van de beide dochters. Dat is goed. Je gaan we hier van Helena krijgen. Ja, geweldig. Ja, ja. Ja, dit is echt wat voor Helene. Ja, geweldig. Nou, mooi. Wil ik nog wat je naar zeggen? Ja, want Helene zou komen en ik dacht al, het worden letter en letter. Ja, dat is ook een beetje geschuld, ja? Ja, nog helemaal niks. Maar ik weet nou de reden. Ik vind het geweldig van haar. Nou, mooi. Ja, prachtig.